Kom maar even deze kant op. Gaan we gezamenlijk opstarten. Mooi. Mooi ploegje. En we zeggen altijd bij de eerste training, luister goed naar je lichaam. Ja, dus als je even last hebt of als je denkt ik stap even uit of ik doe het wat rustiger aan. Gelijk doen. We beginnen met een grote ronde. Even inlopen. En daarna gaan we even de lenigheidsoefeningen doen. Gaan we naar het strand en dan gaan we even een kruispas doen. We gaan proberen met bal kijken of je een shirtje kan pakken van iemand anders. Om je heen kijken, om je heen kijken. Ja, het is geweldig. Ja, ik ben echt goed in beweging en het is dan ja, loopvoetbal. Nou, je mag niet hard lopen, maar je bent behoorlijk, nou ja, hoe moet ik het zeggen, afpeirend. Het shirtje, niet er helemaal in. Dik in wc-papier. Deze zou ik laten zitten, die zou ik er niet meer uithalen. Waarom vind je het zo mooi? Nou, een beetje in beweging in de buitenlucht. Een beetje humor, een beetje ouwe hoeren. En de koffie, hè. Want het sociale aspect, dat is dus ook wel belangrijk. Ja, ja. Als er nog dames bij waren, was het helemaal goed, hè. Heel blijft op de lijn. Dus kijk, hier. Pure tactiek. Hier wordt over nagedacht. Je het voor het eerst? Ja. En waarom toch niet? Ik wil wel mooi dan. Nou, ik had van de maat gehoord dat ik er zelf was. Dus ik denk, ik ga even kijken. En ik heb vroeger al in voetbal, tot vorig jaar. Dus ik denk, ik kijk even. Wat verwacht je ervan? Veel plezier. Dat verwacht ik ervan, ja. Dat heb ik nou al. Hoe lang doe je dit nou al in huis? Dit is nu de 5e training. Dus we hebben nu 5 trainingen. Ja, na deze training hebben we er 5 keer op zitten. En het was in het begin even wennen. Hè, van, nou, je mag niet rennen en de bal moet laag blijven en je mag geen lichamelijk contact hebben. Maar dat gaat ja, wonderwel, dat gaat hartstikke goed. Hé man, wat wie dat krijgt? Ja, je mee. Ja. Het is net contactsport. Ja, nee, dat is niet dus. Nou, dan laat je wel eens even gaan, hoor. Wat gebeurde er nou krijgt? Ja, Hallingers, hè. Ze komen en alles wat beweegt. Dus, briltje van de kopbal. Maar helaas valt het met voor hem. Je kan hem wel een stootje, hè? Ja, dat is niet een probleem. Ik ben een Hallinger, dus wij zijn niet van suiker. Even rust, kom even in de midden bij elkaar. Kom, we ruimen de pionnetjes even op en de goals. Even alles naar de kant. Mooi hoor.